Welkom bij Kikker TV. Bent u het ook zo zat om steeds ergens ver weg heen te gaan als u een feestje wil vieren? Waarom laat u niet gewoon het feestje naar u toe komen? Wat dacht u van Zeeland Casino? Gokken bij u thuis. Was dat cool? Wie bent u en wat zijn we hier vandaag precies aan het doen? Ik ben Minse Zwerver. Dit is een personeelsfeest van een bedrijf uit IJsendijk. Het is de verjaardag van de eigenaar en de verjaardag van zijn dochter. En ze hebben mij gevraagd van Zeeland Casino om de avond zeg maar wat entertainment te geven, te bieden. Zeeland Casino, wat kan ik me daar precies bij voorstellen? Zeeland Casino is een bedrijfje, is pas opgericht voor feesten en partijen. Bedrijfsfeesten, personeelsfeesten, maar ook verjaardagen, etc. Op locatie. Dat wil zeggen, we komen met speeltafels, poker, roulette, blackjack en dat soort tafels, komen wij met een fantastisch mooie bus, die helemaal bestickerd is, zoals het hoort, naar de locatie toe. We bouwen daar een casino op en we maken er een feestje van voor de gasten. Daar staan 2 casinotafels. Jullie hebben allemaal bij de binnenkomst dollars gekregen. Ongetwijfeld vragen jullie af, wat moet ik daarmee, wat kan ik daarmee? Nou, vanaf dit moment is het casino geopend. Dat wil zeggen, jullie kunnen met je dollars naar de speeltafels gaan op elk moment vanavond. En die kunnen jullie inwisselen voor fiches. $150 hebben jullie gehad, dat zijn 30 fiches. Dat kunnen 30 vijfjes zijn of 15 tientjes, dat is opgeteld 150. Blackjack en roulette. Hebben jullie vragen? Snappen jullie het niet? De charmante dames en ik leggen precies uit hoe het werkt. Schroom niet, dus kom even kijken en ga vragen als je het niet snapt. Ik maak er wel een spelelement van in de vorm van toernooi. De mensen krijgen bij binnenkomst dollars. Daar mogen ze mee spelen. En bijvoorbeeld degene die de meeste dollars heeft, ja, die komt in aanmerking voor een leuke prijs. We werken ook toe naar een finale tafel, als het ware. Hadden jullie een casino verwacht vanavond? Nee, ik niet. Helemaal niet. Wat hebben jullie gespeeld vanavond? Ik heb net de roulette gespeeld. Ja? En wat vond je ervan? Ik vond het eigenlijk initiatief om het op deze manier, op een verplaatsbare manier te doen eigenlijk. Ik heb de blackjack gespeeld. Ja. Dat was ook een leuk spel eigenlijk. Ja. Ik had nog nooit gespeeld. Dus. Ja, ondanks dat het niet echt veel geld had, vind je het toch een beetje spannend? Ja, toch wel. Het is gewoon, eigenlijk is het leuker zonder echt geld. Dan gewoon met vrienden een beetje. Wat vind je ervan? Het wordt gegokt. Ik vind het eigenlijk wel leuk. Dat zelf nog nooit gedaan. Maar voegt wel iets toe aan het feestje, vind ik. Dus zeker leuk. Dus wil jij een feestje geven en hou je van gokken, zorg dan dat het Zeeland Casino erbij is. Gokken kan tegenwoordig zelfs ook gewoon in de kerk. Halleluja!